Ik doe iedereen de groeten die ik ken. Mijn oma, mijn opa. Ik wil graag mijn opa en oma de groeten doen. Ik doe de groeten aan opa Jan. Mijn tante, Ik wil de groeten doen aan oma Carla in Vlaardingen. Ik wil heel graag alle kinderen van de PWA-school de groeten doen. En in het bijzonder groep 7 en 8B natuurlijk. mijn oom, mijn neefjes, mijn nichtjes. Wij zijn hier op Lego World samen met Luca en met Menzo en met de papa van Menzo en Simon en Wouter. En wij doen de groeten aan. En mijn vader en moeder en mijn zusje. Ik doe de groetjes aan oma en opa en mijn moeder en mijn vader. Lego World. Heel goed. Ik wil de groeten doen aan mijn vader, Freddy Nolten. Ik doe de groeten aan iedereen die ik ken. Weet je waarom ik het zo leuk vind? Omdat ik heel veel van Lego hou. Ik doe de groeten aan mama. Ik doe de groeten aan mijn zus en mijn vader. En jij natuurlijk ook.